En wat you? Is everybody happy? Yo! Nee zeggen. Wie zei er ja? Jij zei ja. Yay! Goed luisteren naar mij, hè? Oké. Nog één keer. Is everybody happy? Nee. Yes, we are! Nu gaan we ja zeggen. Hey, snap je? En jullie zouden kijken naar mij van een happy foto's over, maar we gaan nu heel blij zijn. Is everybody happy? Yes, we are! Ik ook! Wat wil jij spelen? Zeg het maar. Jij mag het zeggen, of moeten we nu een langzaam liedje doen? Ja, nou is slow, hè? Ja, slow. I'm dreaming of a white... Nee, dat gaan we niet doen. Want die andere band, deze komt ook, die speelt dat ook. Die hebben hele mooie kerstliedjes. En wij kunnen dat niet. Wat ben ik eigenlijk aan het spelen? Dat komt dus niet. Wacht even, dat komt dus niet. Die is sneller. Wat zeg je? Rock and roll. Rock and roll. Doen we daarna dan. You done me, you better felt it. I tried to beat you, but you're so hard and I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. The fault is run, you gave him my best enough. He's gonna stop me, but about an invention. Reckon it's my turn. To win some, I learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot be, I'm sure.